als ik dan 1 en 1 bij elkaar optel en even zonder reclame te maken, ziet je de Cowboy DB? Zo is het. Lap je er altijd iets bij? Ja, nu heb ik de werkleier aan, maar ik heb ook goede, dus en ik heb wel zo zin ik altijd doen. Maar je hebt meestal wel de hoed op. Ja, ja. En de sheriff staat normaal niet. Nee. Geweldig! Ja. Dus je ziet Ja. eigenlijk een beetje de wat is het, sheriff van Zwier? Zitten we nog in Zwier? Brommelen. Brommelen. De sheriff van Brommelen. Ja. En Ik moet ook zeggen, ze doen het er best allemaal goed. Hè, dus, is dat zo, hè? ja. Oh, dus de sheriff had eigenlijk weinig te doen. Weinig te doen. Geen kool. Ja, daar heb ik al binnen op. Ja, nu als ik aan het werken ben, heb ik dat niet. Hé, maar vertel eens, waarom het ganse cowboy gebeuren bij jou? Ja, dat heeft eigenlijk altijd zo in mij gezet. Ik ben nooit in Amerika geweest, maar de zaak is helemaal ingericht op het Amerikaans. Dat heb ik samen met mijn vrouwtje gedaan. En we hebben best een hele leuke zaak gekregen. En wie lang doet je dat al? Nou, ik zit nu binnen 10 jaar met verbouwen en alles erop en eraan. En mijn vrouwtje, daar gaat ze volgens mij. Die? Ja, die gaat gewoon vluchten nu. Ja, serieus, dat is ook dat is wederhelft. Ja. Grappig. Oh, dan komen ze het huis brengen voor de eerstvolgende festiviteit bij jou in de wei. Ja, dat is ooit de bedoeling van me geweest. Ja, voor een groot country festival te organiseren. Maar dat is nu met deze slechte tijd wat we allemaal hebben gehad, is het heel erg moeilijk. En de wei en zo huurt dat erbij? Dat is allemaal, Serieus? ja. Goh, ja, dat is wat een Daar groot hebben stuk. we de stallen daarachter. En wat doet je nog met de Nu hebben we peertjes? op dit moment, we hebben nog maar, het zijn eigenlijk allemaal bijna oudjes. We hebben 26 jaar en 24 jaar, 18 jaar. Dat is de jongste daar, dat is geloof ik een jaar of 7. De kleine daar, de hoven wat daar staat. En dat zijn eigenlijk allemaal oudjes. En die hebben, vroeger heb ik dus met de koets gereden en zo het allemaal. Maar ze blijven dus tot het einde bij ons altijd. Want ik zie hier een speeltuintje, Ja, maar kunnen de kindjes ook nog iets met de peertjes doen? Nou, binnen niet. We hebben een paar van de familie, kinderen van de familie, die rijden. Volgens mij 2 werden dus nog gereden op dit moment, voor de rest is te oud. Hoogbejaard. Ja, ja. Het is een soort van verzorgingshuis. Zo is dat, ja. We hebben lang plezier dat we gehad en ze blijven nog tot het einde bij ons, we verzorgen ze goed. En dat is even weer. Ja. Ja. Goed eten en veel liefde. Ja, zo is het gewoon. Ja. Ziet je ook altijd wel een beetje een horeca-mens geweest? Nee, vroeger heb ik in de boer gezeten. Als metselaar ben ik begonnen eigenlijk. Timmerman, interieurbouwer. Zo heb ik gedaan. Had Dus je ik toen heb nog, heel veel meubelen en wat voor de zaken dan hebben we binnen allemaal zelf gedaan. terwijl je eigenlijk metselaar wordt? Terwijl ik eigenlijk metselaar, maar dat Maar is dan al Timmer- 10 jaar geleden. Doe maar een koers ook Best goed. dat, ja, zeker. Dat heb ik veel geleerd op school. Ja. En wat je net zei, hè? Altijd al de liefde voor het cowboy-achtige gehad. Ja, en met paarden en zo gaat allemaal. Daar is dat eigenlijk doorgekomen. Met paarden begonnen en zo is dat eigenlijk begonnen. Ze hebben heel lang authentiek gereden. Met oude koetsen en zo. Ja. Chris en Telburg van de diligence waren voor hun van mij. Ja. En zo heel vaak in het museum te kijken met hem met s'avonds laten. Ja. Ja, want er was een koetsenmuseum bij, Ja. hè? Bij de Ja, bij de Dili, hè? diligence, ja. Diligence. Wat is er eigenlijk gebeurd met al die koetsen? Nou, die zijn verkocht geworden en met een of ander Engels bedrijf, geloof ik, hè, dat via de website of zo, is dat Ja. verkocht, op, is dat verkocht geworden. Was dat niks voor ook geweest? Een Nee, een koets ergens hier in Nee, de... daar staat er alleen, niet voor. Die is De gemaakt. is hoe dat... Nee, dat kun je die- niet uit het museum. Dan heb ik gekocht in Meis, die oude vrouwtje, die was 84 jaar. En die stingen onder een schepje in, wat een instorten was. Dan ben ik die weggenomen en de open van haar hou die gemaakt. Ja, dat vrouwtje sting met tranen, wie ik die in de oplaaien was. En ik heb ze gezegd, ja, van tevoren net ze dus onder de afdruk ergens gestangen. Ik heb ze gezegd, nou luister, ze blijft zo bij ze is. Als je wilt, kom ik kijken. Ik denk dat ze ondertussen overleden is. En ja, kom je maar kijken. Ik heb ze niet gezien met de vrouw, dus ik denk dat ze wel... Maar in principe kan er nog mee gereden weer, hè? Eigen boeren met slagskar is dat voor... Want daar stiet ook nog gaan, Ja, hè? dat is... dan beginnen ze te rotten en dan vliegt het naar de bergen. En dan moet die bloemen en zo gaat moeten erin. Uiteindelijk wordt het compost. Zo gaat het.
Nee, maar dat vind ik te leuk. Dan is het net of die koets dan nog in gereden is. Het is zo'n ding aan het proberen dan te doen. Ja. Maar je ziet nooit in Amerika Nee, geweest? dat is wel de bedoeling. We waren er weer aan het sparen, maar ja, we hebben weer de centen naar de zaken moeten doen natuurlijk. Hè. Met de lockdown die 2 jaar, dat is best wel heftig geweest voor ons. Je ziet dus echt een voorbeeld van een horeca-ondernemer die op een gegeven moment zijn spaargeld moest aanbreken om überhaupt de kop boven water. Ja, daar hebben we dus heel veel moeite voor moeten doen. Ja. En gauw verzin van tevoren nog een pan begonnen voor dat op te knappen. Als ik dat van tevoren geweest had, nou had ik het niet gedaan, had ik het niet gedaan. Dan over het geld weer daarin kunnen steken. Maar ik ben nu blij van de ene kant dat we het wel gedaan hebben. En ik ga het stijgen ook toen dat die het overal opstaan, voordat de lockdown was. Ja. Oh ja. Hoi! En zo gaat dat. Hè. Maar je ziet er nog. Ja. Want er zijn er ook verschillende die hebben het niet gered. Hè? We hebben het met de standjes gedaan wat verhouden en we hebben geen schuld gemaakt. En als je schuld hebt, dan kun je het vergeten nu. Dan is het gedaan met de zaak. Is het pand eigendom? Is eigendom. Dat is dan ook nog, denk ik, een geluk geweest. Ben je een ongeluk? Ja, gelukkig wel, ja. En weten de mensen dan dicht nog te vinden? Als 2 jaar ellende. We hebben het onnoemelijk druk. Als je hier iets wordt, ik stangen nou en zondag staat de parkeerplaats helemaal van met auto's. En dan zijn de mensen binnen. En dan gaan de buurman binnen staan. Hallo buurman. Maar Sheriff van Brommelen, is het een leuke gemeenschap? Ja. Ja? Ja. We hebben niet alleen van hier. Ze komen hier van eigen landgraaf, van Eigelshoorn, van alle kanten komen ze naartoe. Maar ik bedoel, de lui onder elkaar? Onder elkaar, super. Ja? Ja, super. Ja, dat is eigenlijk hier, ja, wie is er al veel tijd let's nog zien geweest. Dat is een paar jaar geleden. Hè. Wie kennen ze ervan is ook, ja. Ja, we zijn hier in Brommelen geweest, bij Pierre en Anja. En in Zwier, bij Rita. Heb ik gezien, ja. Per ongeluk die zag het langskomen op de televisie. Ja, Rita, heel bijzonder. Heel bijzonder. Ja, allebei trouwens actoren, Pierre en Anja. Ja. Maar dan heb je het, ja, ik zie me kunnen vergissen, nog leeft hij het, maar heb je het nog nodig om te werken? Ja. Ik ben 68, dus ik kreeg pensioen, gelukkig. Maar dit is zaak moet door blijven gaan. Dus, we hebben best nog wel personeel lopen en zo. Maar vrijwillig gewoon, ja. Ik denk ook dat we geen hebben wat het overnemen of ze gaat. Of ze moeten met veel centen komen. Geen kinger die het... Nee, die zijn wat slimmere zoals, denk ik. Die zijn slimmere zoals. Dat is ik een weekend werken, dan heb je een dag vrij. Ja. Ja, nu per toeval vandaag de dinsdag. Maar dit is ook levenswerk? Ja, is zo. Ja. Is zo. En wie stiert er dan in de keuken? Oh, die net er tussenuit is gegaan? Oké. Ja. Want... Nee, niet alleen. Hè. Dat is, ze zijn met meerdere mannen in de keuken, ja. En is dat dan spijrrips, hamburgers? Ja, steak, chili. Eigenlijk is het een beetje op de zaak aan. Dat is gevaarlijk, hè? Ja. Ja, maar we hebben er nooit zoveel last van. Nee? Ik hoef alleen maar om te proeven. Ja. Nee, dat is wel... Dus zolang... Dat is wel altijd een waardering. Als het zo is, de deur toe is. En dus is dat zoveel lui bij ons geweest. Dat is gewoon helemaal leuk. En dat is gewoon... De huurs kunnen einde klagen. Als ze binnenkomt bij ons, dan krijgen ze de deksel eigenlijk op de kop. Zoveel hingen de moeren op. En als ze dan beginnen te zitten, dan gaan ze pas kijken wat het allemaal is. En dat is prachtig. Ja, vooral als nu Lucas en nu Gassenkruis. Dus als ze bij jou naar binnen stapt, dan stapt ze eigenlijk een beetje het Wilde Westen in? Je mag rustig eens even kijken, dat is wel. Ja, we kunnen even de kant op loeren. En wie lang heb je erover gedaan voordat het zo was, zoals je het geerwoeit? Zo wie het nu is, zijn we binnen 10 jaar ermee bezig. Met verbouwen. Het is brand geweest. En dan ben ik binnen begonnen eigenlijk met verbouwen en zo. En we zijn de dag toe geweest. Hè. Dus toch door blijven gaan, ook in de stof en zo dat allemaal. Netjes goed, fietsen. Dus ja, best wel een gevaarlijke weg is dat hier.
Hallo. Maar dan zal je toch nog wel wat personeel nodig hebben. Maar we zijn met 6 man. Als ik zie dat er ook nog een zwembad bij is. Is er een zwembad bij? Ja. Dus een zwembad wat ook veel gasten... Ja, maar dat gaat nu niet meer open. Ik zal nog heel even de deur open doen, maar ik moet even binnen doorgaan. Ja, ik ga niet even, blijf maar even wachten. Het zwembad gaat niet meer open. Ja, immers nog, dan moet je dat er nou...